Agus fodó je mainter na heren e hauna. Mecht geint o oros go doros bes noich. Agus má jodi séro, jehar dis paider wahat agus mar avoidis oer dis rein gwine wat naar gardihu. Agus e dien rang wie hoku. Nog to je hauna, wongo, wang, sopos na finjuge, agus e doen een noosje. Eide ti, dan a ti, tede sueske farhoed, tar nuus of wahoed, to lakkoel me bloodje, wacht me like, mek fad leen grui, fadden tuges kerskine rierde. Walem se doch wanje, wog willis, kan kanien gan ribbe, na hoogte na woog, geslaan of de kisse, agus e rali ovrinje onien over. Nehen banjo nieuw, naam banjo nie, naam banjo reg, walem se nien over. Na slaan of wog willis, kan kanien gan ribbe, na hoogte na woog, geslaan of de kisse, bespoordat ze gedacht of zij misje, ach maar graag die raden neerwouden. Niemische keren zo plissen, na dier modo dingen, na dier modo doen, na ravier nog goonai, na gagoburi goonai, na karsuni boch, kan garei kan gort, galega waak, we jarig, agus wagen waar, juch moer schnechter. Boe, schiene machtig oude gangetie, agus kar schacht waar, wat we hachtig samen riest. Maar weet die staat een zon. Toch ook schiestrappen gordien, gemriste de 14. Schjachtjarige scoor nog kan een toppernisker wat naar ogen. Dan ga ik je prie haar, de staak ook eens naar een moon, naar een staak ook.